Ik ben zelf protestants opgevoed, ook heel calvinistisch. Met heel veel vrolijkheid hoor, maar wel met heel veel plichtsbesef. En mijn man is katholiek, heeft ook wel een groot plichtsbesef, maar zit gewoon veel vrolijker in de wedstrijd. Je hebt het idee dat je als protestant heb je een prestatieverplichting. En als katholiek heb je meer een inspanningsverplichting. En je ziet het heel mooi aan het spreekwoord wat wij hebben als protestanten. Het pad naar de hel is geplaveid met goede voornemens. En de katholieken zeggen, het pad naar de hemel is geplaveid met goede intenties. Mm. En het is eigenlijk zo mooi, je komt nog, potverdorie, ook ergens anders uit. Dus goede bedoelingen doen ertoe. Goede bedoelingen doen ertoe. Je bent maar een mens.